Het klokje van 7 uur en dus... Het was een stille, prachtige nacht en in het grote bos werd geen geluidje gehoord. Ja, toch, zo af en toe kraakte een takje onder de hoefjes van een hertje dat nog heel laat naar zijn schuilplaats ging. Maar opeens klonk door de stilte het geluid van een horen. En overal in het bos begon het te leven. De konijntjes staken hun kopjes uit hun holletjes. De vogeltjes kropen uit hun nestjes. En het hertje, dat nog zo laat op weg was, bleef roerloos staan en stak zijn zwarte glimmende neusje in de hoogte en snoof of het ondraad rook. Heb je het gehoord? Zeiden de dieren tot elkaar. De elfenkoning heeft op zijn horen geblazen. Hij roept allen die dit bos bewonen bijeen. Hij heeft ons zeker iets te zeggen. Kom, laten we naar hem toe gaan. Allen gingen naar de plek waar vandaan het geluid kwam, en daar zat op de troon van mos en groen de elfenkoning. Beste bosbewoners, sprak hij, ik zie aan jullie gezichtjes dat je verbaasd bent. Jullie had niet gedacht dat ik op dit uur jullie bij me zou roepen. En ik kan me dan ook best indenken dat je nieuwsgierig bent. Maar ik zal jullie dan ook gauw vertellen wat er aan de hand is. Kom naderbij, wijze vader. Toen de elfenkoning dit gezegd had, kwam er een grijsaard voor zijn troon staan, die een groot, dik boek bij zich droeg. Zegt hen alle wat gij gevonden hebt, sprak de koning. De grijsaard sloeg het dikke boek open en zei, in dit dikke boek, het is al heel oud, staat te lezen dat vannacht een nieuwe prachtige ster aan de hemel zal verschijnen. Deze ster zal maar eenmaal gezien worden en dan trekt ze weer verder langs de grote hemel. Waarheen? Dat weet niemand. Maar wie haar eenmaal gezien heeft, zal nooit haar wonderen glans vergeten en zijn hartje zal warm blijven kloppen voor zijn medeschepselen. Laat ons van hier gaan naar de grote berg buiten het bos en wachten op de dingen die komen zullen. Zwijgend trokken ze allen in een lange stoet naar de grote berg buiten het bos. En toen ze daar een poosje stil hadden gezeten, kwam er een prachtig schijnsel aan de hemel. En even later steeg boven de aarde uit de ster die in het boek voorspeld was. Het was geen gewone ster, want ze droeg een lange sluier van licht achter zich. En daarom spraken ze later van de staartster, als ze het er samen nog over hadden. Sprakeloos keken ze ernaar. Niemand durfde een kikje te geven. En het was net of er wat van dat prachtige licht in hun hartje drong. Langzaam trok de ster voort langs de hemel en de lange lichtsluier raakte de bomen in het bos aan. Die straalden in een prachtige gloed. Maar de dennenbomen waren het mooiste. Het leek wel of er allemaal lichtjes aan de donkergroene takken schitterden. Toen de ster voorbijgetrokken was, waren ze er nog stil van en zwijgend gingen ze allen terug naar de plek waar de troon van de elfenkoning stond. Beste bosbewoners, sprak deze, ieder van jullie zal zich gelukkig voelen dat hij dit schone licht heeft mogen zien. Blijf er altijd aan denken, het licht van deze ster is ook in ons hartje gekomen. Laten we proberen voor ieder ander ook een ster te zijn. En hebben jullie gezien welke boom het mooist in haar licht glansde? De dennenboom, zeiden ze alle zacht. Juist. En daarom zullen we elk jaar de dennenboom versieren en er lichtjes in laten branden. Dat zal ons weer aan deze wondere nacht herinneren. Ga nu, ga stil naar jullie huisjes, vaarwel. En weer trok een stoet door het bos. Alle voelden zich gelukkig en in hun hoofdjes klonk een zachte, liefelijke wijs die hen steeds weer aan die ster deed denken. En
Gaan jullie maar lekker slapen, hè? Welterusten.